Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Dit is het Extra Journaal. We hebben voor u het belangrijkste nieuws op een rijtje gezet. Mijn naam is Kim Hendriksen en ik vervang Oscar deze hele maand. We beginnen met het nieuws dat de doorstart van Jet Air op losse schroeven staat. Passagiers en personeel van Jet Air zien hun hoop in rook opgaan. Het faillissement van de Curaçaose luchtvaartmaatschappij is definitief geworden. De curatoren hebben hun verzet tegen het faillissement ingetrokken. De eigenaar van de airline geeft ondanks zijn eerdere toezegging geen medewerking aan een eventuele doorstart. Ribeiro zou zijn aandelen in het noodlijdende bedrijf voor $1 van de hand doen. Maar daar is hij nu op teruggekomen, waardoor de kansen op een overname klein zijn. Het personeel is daarom op woensdag ontslagen. Zo'n 50 personen zitten nu zonder baan. En de inflatie op Curaçao blijft stijgen. De prijzen op Curaçao stegen in maart met bijna 3% in vergelijking met een jaar eerder. Uit cijfers van het Centraal Bureau voor Statistiek blijkt dat de prijzen in januari met 3,3%, in februari met 3,1% en in maart met 2,9% stegen. Inflatie boven de 4 à 5% wordt als hoog beschouwd en kan negatieve economische gevolgen hebben. Het inflatiepercentage is belangrijk voor de indexering van salarissen, pensioenen en andere inkomens om de koopkracht te behouden. De kustwacht heeft een boot onderschept. Aan boord zaten 43 passagiers zonder geldige documenten. De kustwacht deed woensdagavond een grote vangst. Een verdachte boot van het type Yola voer richting Curaçao. Aan boord ontdekte het kustwachtpersoneel 43 ongedocumenteerden, waaronder 6 kinderen. Opmerkelijk was dat onder de minderjarigen er 1 kind van 7 jaar aanwezig was, 1 kind van 12, 2 van 14 en 2 van de 17-jarige leeftijd. De meeste opvarenden komen uit Venezuela, slechts 1 heeft de Colombiaanse nationaliteit. Alle 43 personen zijn overgedragen aan de lokale autoriteiten. Volgens de Raad van Advies moet er meer aandacht komen voor mensenrechten in het Koninkrijk. Sommige belangrijke verdragen, zoals die over de rechten van gehandicapten en het bestrijden van geweld tegen vrouwen, gelden alleen voor het Europese deel van het Koninkrijk. Het adviesorgaan benadrukt dat Curaçao bijzondere aandacht moet besteden aan de implementatie en naleving van internationale normen. Dit is uitdagend door de kleinschaligheid, beperkte uitvoeringscapaciteit, gebrek aan deskundigheid en een precaire financiële economische situatie. Het niet naleven van normen, zoals die van de FATF, kan leiden tot negatieve consequenties, zoals plaatsing op een zwarte of grijze lijst van niet meewerkende landen. Het toerisme is 13% hoger dan in juni vorig jaar. De toerismebureau CTB wrijft in zijn handen. Want het eiland verwelkomde in juni ruim 50.000 toeristen. Dat is een stijging van 13% vergeleken met juni vorig jaar. En dat is opmerkelijk, want juni is normaal gesproken een laagseizoenmaand. Gemiddeld zijn er in mei en juni zo'n 30.000 bezoekers verbleven op Curaçao. Sinds vorig jaar registreert CTB een enorme toename. De meeste toeristen kwamen uit Nederland, gevolgd door de VS. Curaçao is ook populair onder de Colombianen. Het aantal bezoekers uit het Zuid-Amerikaanse land steeg met 43%. Het toerisme deed het sowieso goed in het eerste halfjaar. Tot en met juni overnachten bijna 350.000 toeristen op het eiland. Dat is 27% meer dan in dezelfde periode vorig jaar. Het toerismebureau verwacht dat 2024 wordt afgesloten met een record aantal toeristen, namelijk zo'n 700.000 bezoekers. En dan gaan we nu even naar een korte break. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons.
Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribië, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender. Tauro. En dan gaan we nu door naar het internationale nieuws. We beginnen op Bonaire. De onthoofde ezel houdt de gemoederen daar flink bezig. Het is vandaag precies een week geleden dat de onbekende de kop van een ezel vastspijkerde aan een lantaarnpaal op Bonaire. De bewoners raken daar niet over uitgepraat. De rest van het lichaam werd later gevonden in een nabijgelegen konoekoe. Dat maakt het Korps Politie Caribisch Nederland bekend. Tot nu toe is er geen dader aangehouden. Ook het motief van het onthoofden van het dier is nog onduidelijk. Eveneens de reden voor het vastmaken van de kop aan een lantaarnpaal. Het politiekorps heeft de zaak nog in onderzoek. Personen met meer informatie kunnen contact opnemen met de politie via de anonieme tiplijn 9310. En dan gaan we nu door met nieuws uit Nederland. Daar is namelijk vandaag geschiedenis geschreven. De Hoge Raad in Den Haag heeft vandaag besloten dat het homohuwelijk op Curaçao wordt gelegaliseerd. Vanaf nu zullen paren van het gelijke geslacht ook op Curaçao en Aruba mogen trouwen. De Human Rights Caribbean en een lesbisch koppel hadden de zaak samen aangespannen, verwijzend naar de discriminatieverboden in de staatsregeling van Curaçao en de Nederlandse grondwet. Met deze uitspraak moet het burgerlijk wetboek nu seksenneutraal worden gelezen, zodat paren van hetzelfde geslacht kunnen trouwen. Dit mankeert een belangrijke stap richting gelijkheid en inclusie op Curaçao en Aruba. Dit was het weer voor vandaag. Wij zijn er maandag weer en ik hoop u ook. Tot dan!